Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de statenvoorzitter een vergadering annuleert. Dat is statenvoorzitter Vergino Braunbil. Die heeft gisteren laten weten dat de openbare vergadering, die gepland stond voor vandaag, is geannuleerd. Op de agenda van die vergadering stond onder andere een bespreking met de minister-president, de minister van Financiën en het hoofd van de Belastingdienst over de video op sociale media waarin Javier Silvania en Alfonso Trona ruzie maken. Veel besproken video, daar wilde de oppositie over praten met de minister. Maar volgens Braunbil heeft Silvania inmiddels zijn ontslag ingediend en kan het oorspronkelijke doel van de vergadering niet meer worden bereikt. Zo liet hij gisteren via een persbericht weten. PAR niet eens met schrappen vergadering. Oppositiepartijen PAR en ManPin zijn het niet eens met het feit dat statenvoorzitter Vergino Braunbil de vergadering heeft geannuleerd, waarin gesproken zou worden over die video waarin Silvania en het hoofd van de ontvanger ruzie maken, met daarbij ook de aanwezigheid van minister-president Pisas. Volgens de leider van de PAR, Quincy Kirigori, heeft de voorzitter helemaal geen bevoegdheid om een vergadering die is aangevraagd door 3 statenleden af te blazen. En ManPin is bang dat de zaak in de doofpot terechtkomt. Ze noemt de annulering een klap in het gezicht van de bevolking. Er is volgens ManPin ook geen enkele basis om de geplande vergadering te annuleren. En de PAR-leider Quincy Kirigori zegt dat dit een zaak is van democratie. Het is niet aan de bestuur van de MFK of wie dan ook om te bepalen wie er komt in de vergadering. Als het parlement vraagt om informatie, moet die er komen. Dat betekent continuïteit van de regering, aldus Kirigori. Cooper valt inspectie MEO aan. Nou, dit kunnen we wel als een soap noemen. Eerder deze week is de inspectie van MEO naar Mondi Beach Club gegaan en heeft daar de zaak gesloten omdat er geen vergunningen zouden zijn, onder meer geen bouwvergunning. Daarover heeft minister Charles Cooper van de MFK van VVRP, Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, gezegd dat de inspectie dat helemaal niet had mogen doen. Ze gaan daar niet over en hij vindt ook het niet verstandig dat op die wijze de inspectie van MEO een bekende club, Mondi Beach Club, zeer populair bij toeristen, zomaar sluit. Dat heeft hij laten weten en dat is niet bij iedereen in goede aarde gevallen. Middelhof weerspreekt collega-minister. Minister van Economische Ontwikkeling Roderick Middelhof heeft gisteren in een persconferentie gereageerd op de uitlatingen van Charles Cooper. Die zei dat de inspectie van MEO niet goed gehandeld had met het sluiten van Mondi Beach Club, omdat er onder meer geen bouwvergunning zou zijn. Volgens Middelhof had de minister daarover contact moeten nemen met inspectie en hij is zelf ook minister van Economische Ontwikkeling geweest. Dus hij zou beter moeten weten. Dat zei Middelhof tijdens een persconferentie waarin hij uitgebreid de tijd nam om aan te geven waarom de kritiek van zijn collega-minister geen hout snijdt en hij blijft staan achter de inspectie van MEO, die controles kan en mag uitvoeren, aldus de minister. Tegelijkertijd gaf hij aan dat zijn beleid onder meer inhoudt dat bedrijven die vergunningen aanvragen dat wel op kortere termijn moeten krijgen dan momenteel het geval is. MFK informeert leden. Het is geen geheim, er was veel te doen binnen de MFK. Dat heeft uiteindelijk geleid tot het ontslag van minister Silvania eerder deze week. Maar veel leden vragen zich af, hoe zit het precies? Nou, daarvoor was er gisteren een vergadering van verschillende leden. Er waren verschillende kopstukken van de partij aanwezig die uitleg gaven over de situatie. Wat zich in de toekomst gaat afspelen, dat weten we niet. Maar de situatie is dat na een gesprek met de MFK er is besloten dat Silvania aftreedt als minister en doorgaat in het parlement. Zoals gezegd, we weten niet hoe zich dat verder gaat ontwikkelen. Maar in ieder geval heeft de MFK aan haar leden verteld hoe zij de situatie zien.
Minister roept studenten op om terug te komen. Minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Kimberly Louyantai, die heeft in een video studenten, oud-studenten, wel in ieder geval Curaçaoënaars die naar Nederland zijn gegaan om daar te studeren en meestal daar zijn blijven hangen om te gaan werken, om goed te overwegen om terug te keren. Er is een Fred Expo dit weekend in Rotterdam en daar kunnen mensen die geïnteresseerd zijn allerlei informatie krijgen over banen op Curaçao. En daarbij richt ze zich in de video speciaal op de Curaçaose studenten die misschien met goede intenties om terug te keren naar Nederland zijn gegaan, om de een of andere reden dat niet hebben gedaan, maar nu een mooie mogelijkheid moeten kunnen zien om dat daadwerkelijk wel te doen. Er zijn verschillende instellingen, ministeries en dergelijke die mensen zoeken. Ook de kustwacht bijvoorbeeld zoekt mensen die nu in Nederland wonen en graag terug willen naar Curaçao. Koninklijke onderscheiding gouverneur. De staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, Eddy van Marem, heeft gisteren gouverneur Lucille George Wout gedecoreerd met een koninklijke onderscheiding. Dat deed hij, en ik zeg gisteren, maar het is niet gisteren, het was woensdag. Het is vandaag vrijdag. Woensdag heeft Van Marem de gouverneur gedecoreerd met een koninklijke onderscheiding. En dat gebeurde tijdens een officiële ceremonie in Fort Amsterdam. En hij deed het ook namens koning Willem-Alexander. George Wout werd bevorderd tot commandeur in de orde van Oranje Nassau. Vida te mobilier. Ibo merece maneira mais fácil para atender boa assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na boa alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Sint Maarten, want daar heeft het Openbaar Ministerie bekendgemaakt dat er hoge straffen zijn uitgereikt voor een gewapende overval die eerder dit jaar op 9 mei plaatsvond bij een juwelier, Little Europe, aan de Front Street. Die overval heeft tot veel onrust gezorgd binnen de winkeliers in Front Street, de belangrijkste winkelstraat van Philipsburg. Vanwege het geweld en ook vanwege het lichtzinnige gebruik van wapens. De 3 mannen zijn afkomstig uit Trinidad en Tobago. Ze zijn ook alweer daar naartoe gedeporteerd. Maar toch was er een uitspraak. Ze krijgen elk 7 jaar cel voor hun betrokkenheid aan deze gewelddadige gewapende overval. Vooral het feit dat ze zeer makkelijk met een wapen omgingen en ook een schot losten op de eigenaar van de winkel door een glazen deur is reden voor de rechter om ze 7 jaar gevangenisstraf te geven. De situatie zorgde voor veel spanning bij andere winkeliers en volgens de rechtbank is het de taak van de overheid en justitie op Sint Maarten om te zorgen dat dergelijke zaken niet opeens veel vaker gaan voorkomen. Nieuw marineschip bezoekt voor het eerst Curaçao. Dat gebeurt aanstaande maandag.
wie dat wil, kan gewoon naar de Sint-Anna-baai gaan. Dat zal rond 9:15 de Nederlandse marineschip Zijne Majesteit Den Helder binnenvaren. En dat gebeurt altijd met een mooie ceremonie. De Den Helder zal 21 saluutschoten afgeven ter ere van de Koninkrijksvlag en de gouverneur van Curaçao. En dan komen er van Fort Crommelijn 21 saluutschoten terug. En het is het eerste bezoek van het Nederlandse marineschip. En die komt hier naartoe om de warmweerbeproevingen uit te voeren. Daarbij gaat het over de hoge luchtvochtigheid en de hoge temperaturen van het zeewater. Die moeten worden getest hoe het schip daarmee omgaat. Kunst ervaren met een blinddoek, dat doen we niet elke dag, maar in de kunsttentoonstelling Dispensa y Pordon, die is georganiseerd door Curaçao Art, geven 19 kunstenaars hun visie op de toekomst van Curaçao naar aanleiding van de excuses van Nederland voor het slavernijverleden. Dat gebeurt allemaal in het Curaçao's museum en alle 19 kunstenaars hebben een werk gemaakt, maar ook een werk gemaakt gericht op mensen met een visuele beperking. Morgen is er opnieuw een meet and greet met de kunstenaars van Dispensa en Pordon. Bezoekers worden uitgenodigd om deze kunstwerken met een blinddoek te ervaren. Vooral de werken die speciaal gemaakt zijn voor personen met een visuele handicap kunnen daarmee ervaren worden. Het zijn kunstwerken die je bijvoorbeeld mag aanraken of waar je naar kunt luisteren omdat geluid een rol speelt. En tenslotte gaan we nog naar internationaal nieuws. Ja, er is veel te doen over de spanningen tussen Amerika en Venezuela. De Venezolaanse vicepresident Delcy Rodriguez heeft gisteren ontkend dat zij met de Verenigde Staten heeft onderhandeld over een vermeende aftocht van president Nicolás Maduro. Zoals gezegd heeft president Trump eerder deze week laten weten dat zijn streven is dat Maduro aftreedt. Hij wilde ook geen antwoord geven op de vraag of er daadwerkelijk een bevel is gegeven om te proberen Maduro om te brengen. Maar Venezuela heeft in ieder geval zijn militaire aanwezigheid versterkt in de grensstaten met Colombia als onderdeel van oefeningen die worden gehouden als reactie op de militaire mobilisatie van de Verenigde Staten in de Caribische Zee. Amerika blijft boten aanvallen. Venezuela blijft de Amerikaanse agressie afwijzen, maar een overleg om Maduro vervroegd af te laten treden, dat is helemaal niet waar, aldus Delcy Rodriguez. En daarmee bent u op de hoogte van al het nieuws op Curaçao, de omgeving. We blijven het u geven, dat doen we maandag weer en ik hoop dat u er weer bij bent. Ik ben er in ieder geval bij. Tot ziens, dag, fijn weekend.